Politieagenten moeten aangiftes serieuzer nemen. Dit zegt minister Kenneth Amoksi van Justitie en Politie. De bewindsman is op de hoogte gesteld dat de samenleving meerdere malen geklaagd heeft over de slechte service van politieagenten. De bewindsman geeft aan dat dit soort zaken niet passen binnen de structuur van het korps. Wij gaan erop toezien. De korpsleiding ga ik ook hierop aanspreken. De resortcommandanten, de chef van diensten. Taki, met den tak naga den schoot meneer, naga den schoot mevrouw. Taki, elke aangifte is belangrijk en moet onderzocht worden. Ik denk taki, I go om management, I go om commitment voor den schoot personeel. Taki, nelefam taki, elke aangifte moet serieus worden genomen, omdat als man nog mopone also, voor na schootu, voor lafu of voor gitori gewoon. Nee, als maar economische behoefte en als cultuurkorps de ten diensten voor de samenleving. Volgens Amoksi zullen er sancties volgen voor politieagenten die aangiftes niet serieus nemen. De samenleving moet ten alle tijde het gevoel hebben gehoord te worden door politieagenten bij mogelijke aangiftes. Sowieso worden ze aangesproken en natuurlijk, if bijvoorbeeld gedrag de buitensporen, dan zult u gerapporteerd worden. Ja. Dit jaar zal het ministerie, met name het Korps Politie Suriname, met voorlichtingsmateriaal komen om de samenleving te informeren. Het gaat hierbij vooral om de jeugd. Er zal gewerkt worden aan het aanscherpen van het beleid op onze jongeren, met name het implementeren van een kinderombudsinstituut. Weet je, niet alle cijfers zijn bekend, maar soms heb je geen cijfers nodig om te kunnen concluderen dat er heel veel schuil gaat en dat er acties ondernomen moeten worden. Met de korpsleiding heb ik al gesproken om de afdeling zeden bij de politie te heractiveren, beter te bemannen, zodat er ook vanuit die kant meer acties ondernomen kunnen worden. Dus bepaalde sansan no denadoro, bepaalde sansan no kon ik gebeuren in Dungro. Al deze dingen moeten we naar buiten kunnen brengen. Tenminste, school moet sabi over den sandisie.